Dick Schreuder. En hij heeft natuurlijk alles tegen, omdat men zegt, ja, hij wordt vergeleken met Alfred Schreuder, zijn broer. Dat is totaal niet waar. Deze jongen is klaar voor de top. En als Ajax dat niet doet, ja, dan zullen ze iemand nemen die misschien een grote naam heeft, maar niet inhoudelijk zo sterk is als hij. En, ja. Je moet een beetje out of the box kunnen denken.